Veel mensen die hebben alleen nog maar seks gezien op een plaatje of op een filmpje of op een app. Nou, ga dat maar eens in het echt doen. Dat is toch best wel klunzig in het begin. Ja. En dan laten ze iemand een scheet en dat is onhandig. Nou, dat zie je niet op het scherm. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Door al het social media en Netflix is het bijna onmogelijk om je nog te vervelen. Maar wat heeft dit voor invloed op mij en mijn generatie? Om dat te onderzoeken ga ik terug in de tijd, toen alles nog offline was. Ik ga een hele week back to the 90s. Al mijn spul wat ik niet mag aankomen. En ik moet het doen met deze camera. Lekker oud. Hoi. Om te onderzoeken wat social media voor invloed heeft op mijn hersenen, heb ik een afspraak gemaakt bij de psycholoog. En nu maar hopen dat ze me niet op de bank legt. Hoe is die week gegaan? Het is wel goed. Het was wel moeilijk, maar het was wel vol te houden. Soms had ik wel momenten dat ik even dacht van ja, wat moet ik nu gaan doen? Want ik kon niet Netflix kijken of YouTube filmpjes kijken. Dus dan ging ik gewoon naar buiten en basketballen of gewoon skaten. Of gewoon langs vriendinnen en gewoon met mensen contact hebben. Wij gaan geen snoep halen, want we zijn gewoon bezig lief. Dus wij gaan gewoon... Oh, Cheetos. En hoe was dat? Het was wel anders, maar dat is wel beter, want ja, contact hebben met mensen in het echt is altijd beter dan via WhatsApp. Oké, laten we gewoon het even doen, dan stop ik met het. Oh, godverdomme, ja. Ik doe dit alleen maar omdat ik een goede vriendin ben. Ik ben mijn beste vriendin. Ja. Wat voor invloed heeft social media op iemand? Nou, social media doet eigenlijk heel erg veel. Ten eerste is het heel verslavend. En soms, ik weet niet of je dat kent, dan app je met mensen. En dan eigenlijk moet je het even face-to-face doen. En als je dan denkt, ik bel wel even, dan neemt de ander niet op. Nee, precies, ja. Dat is enger. Ja, dat klopt. Bellen is inderdaad eng, vooral als je het niet vaak doet. Als je gewend bent, zoals mij, om gewoon te appen. Dus elkaar opzoeken, oefenen met sociaal contact. Ja. Nou ja, ik ben ook seksoloog, hè. Dus veel mensen die hebben alleen nog maar seks gezien op een plaatje of op een filmpje of op een app. Nou, ga dat maar eens in het echt doen. Dat is toch best wel klunzig in het begin. Ja. En dan laten ze iemand een scheet en dat is onhandig. Nou, dat zie je niet op het scherm. Nee, dat klopt. Dus het oefenen met sociaal contact, dat raakt een beetje weg. Jij merkt al, je bent veel meer nu naar mensen aan toe trekken. Klopt, ja. Wat voor advies ga je nou jezelf geven waar je ook aan kan houden? Meer naar buiten gaan en minder snel eventjes tussendoor wat serie gaan kijken, maar gewoon iets anders gaan doen, met mensen gaan praten op school. Nou, dat lijkt me een goede afspraak met jezelf. Zeker. Bedankt voor het kijken. Doei. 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 Doei.